sambusa. En dat maken we met gehakt en onion en kruiden en nog peterselie. Wij maken community art projecten en plakken we volle nieuwkomers binnen. Ja, en zei ik hier in Ljouwert. Je bent heel grote Eritrese nieuwkomers, 400 stuks. En dat we er in de rin van de jaren nog volle meer. En eigenlijk is dat een beetje een onderbelichte groep. Terwijl ze wel maar heel volle binnen. En een hele eigen uitgesproken cultuur met zich meebrengen. En daar wilden wij eigenlijk een podium voor Jan. En om op die manier die eigenlijk in contact te brengen met Ljouters. Nou, het is een van de grootste groepen nijkomers hier in Ljouwert. En het is heel specifiek, het zijn alle jonge mensen. Ik ben al 3 jaar in Rwanda. En hoe oud was je toen je naar Nederland kwam? 17 jaar. Helemaal alleen? Ja, ik was alleen. En toen je hier net in Nederland was het ook moeilijk om Nederlanders of andere mensen te ontmoeten? Ja, dat was moeilijk. Omdat mijn taal was zo slecht. En dan iedereen verstaat mij niet. En dan, ik durf ook niet om te zeggen, zeg maar. Omdat ik kan gewoon niks zeggen. Maar nu kan ik wel een beetje. Het is een jonge meisje en die ken ik echt wel een steuntje in de rug broeken. Dat ben vaak, die komen hier soms zelfs als band. En het is gewoon heel lastig om dan, je moet een studiekeuze maken, je moet de taal leren, je moet er alles zelf doen. En daarbij kan zij best wel wat hulp broeken van orenljouters. Dat doen we door Eritrea Town op te zetten in de Nieuwe en de Oosterstraat. En daar bieden we alle jaar activiteiten in om. Bijvoorbeeld een Eritrese kookworkshop we doen, een cursus en workshop en wedstrijd Gabata. Dat is een Eritrees bordspel. Maar ik heb 5 of zelfs 6 keer een locatievoorstelling Eritrea Town. We hebben contact met de winkeliersvereniging en met alle winkeliers. En die zullen tijdens Eritrea Town zelf in hun winkel bepaalde producten aanbieden die hier oors net te vinden binnen, omdat die uit Eritrea komen. Er komen al je vlaggen, er komen uithangborden en alles wordt mooi decoreert. Ja, jongens zijn bezig met de dromedaris versus Usmem. Dat wordt in een boert en dat komt voor elke winkel die maait, dat komt dat te staan. Waarom is het belangrijk voor jou om hier aan mee te doen? Ja, dat is een goede vraag. Eerst mijn taal en verbeteren. En dan tweede, ik wil graag met mensen gewoon helpen en werken. Maar ik wil ook met mensen ontmoeten. Nederlandse mensen kunnen dan ook de cultuur van Eritrea leren kennen. Waarom vind je dat belangrijk? Dat is, ja, zeker. Omdat, kijk, als wij wonen hier, en dan eigenlijk wij wonen in Nederland. Dus wij weten wel over Nederland, maar Nederland weet over wij gewoon niks. Dus omdat wij hebben geleerd op school en wat staat alles in Nederland. Dus wij willen ook laten zien op Nederland wat is onze cultuur. Wat vind je van zo'n initiatief? Dat is wel leuk toch? Kunnen we kennismaken met volksspel. Ben je direct nieuwsgierig naar die orencultuur? Ja, wel. Ik ben wel eens keer wat zie je en hoe het zie je leven. Toch? Dat is wel leuk.